eigen artiesten. En over wij kan ik het niet anders hebben als ons eigen geluidsmeidje. Deze is het zelf. Ja, Roy moet gaan roken, dus regent de muziek maar zelf en zo aan. Heb je niet voor betaald gekregen en zo aan. Gewoon op plaaien doe je. Hier is terug ons eigen Mout! Zo betalen ze dit met meer. Zo wie is het beste niet meer, toch Adi? Nou ja, ik moet zeggen, ik vind het altijd een beetje ongemakkelijk om op te treden als ik iedereen ken die er is. En dat is nu het geval. En dus dan verwacht ik ook dat ik er een beetje mee deed, want het is hier super druk. Wil Adi, je ziet zicht van de voorkeurtjes best. Wil ze dan geen pak me vast of wil ze lampjes spelen? Allebei. Allebei. Ja, laat maar gewoon. Begin voor met pak me vast, dan lampjes en dan... Pak me vast met de lampjes en de horen zijn. Oh, dat vind ik een goeie.